ik het aan vanuit een evolutionair perspectief. Een bedreiging missen, een bedreiging niet het hoofd bieden, wel dat kan het einde betekenen voor het organisme en kan het dus het einde betekenen voor de replicatieambities van die genen. Een opportuniteit missen is weliswaar een gemiste kans, maar in de toekomst komen er nog kansen. Dus onze genen hanteren grote stokken en kleine wortels. De meeste dromen zijn inderdaad bedrog. Eens dat je ze vast hebt, pas je of wen je er heel snel aan en is het gewoon weer business as usual. Het is een absurde utopie vanuit historisch perspectief waarin we leven. Maar wat die voorouders niet hadden kunnen voorspellen, of wellicht niet hadden voorspeld, is dat we niet bepaald gelukzalig door dat zorgeloze leven fladderen. Dat we door die hedonische adaptatie en al die verbeterde omstandigheden gewoon zijn geraakt. En dat we door onze hyperactieve bedreigingsradar, in afwezigheid van acute levensbedreigende problemen, gewoon meer en meer inzoomen en van eerste wereldproblemen gigantische problemen gaan maken. 90 seconden is de tijd dat je in de greep zou kunnen zijn van een negatieve emotie als je die niet voedt. Langer niet. Maar soms zijn we het voor uren en vaak ergens voor dagen. Maar telkens opnieuw komt het weer op en voelen we ons weer even gefrustreerd, angstig, boos enzovoort. Een heel belangrijke pijler van het boeddhisme, van wat de stoïcijnen zeiden, is om dankbaarheid en tevredenheid te ontwikkelen. Jouw tickets tot duurzaam geluk zijn innige sociale relaties en het leven ten dienste van anderen leiden. En zo ga je je brein gradueel trainen om zich te bevrijden van die nazendende stokken, van die valse wortels en een diep geluk te gaan voortbrengen. Een geluk dat niet zomaar meedijnt op de wispelturige golven van voorspoed en tegenslag. En in het boek geef ik een concreet stappenplan mee om dat voor elkaar te brengen. Maar weet ook dat je allemaal in de mogelijkheid verkeert om op een ingrijpende manier de kwaliteit van de ervaring van je leven te verbeteren. Ik wens jullie alvast van ganse harte toe. Dank je. Don't worry, be happy.